De vrienden, ik, jij, jou en mij, waren alle vier van de partij. Ik had een idee. Ze zouden rijmen, 2 per 2. Gedichtjes schrijven lijkt simpel. Je pakt een potlood, gom en papier. Maar de woorden komen niet vanzelf. Dus werd ik geholpen door jou en jij werd geholpen door mij. Alles kwam nu plots met zoveel. Hoe maak je het dan nog tot 1 geheel? De eerste woordenwisseling was een feit. Ik maakte ruzie met jou en jij met mij. Ik en jij hielden het voor bekeken. In ruzie hadden ze helemaal geen zin. Ze legden hun potloden neer en gingen samen buiten spelen. Ik en jij ontdekten zo een nieuw levensmotto. Komt er een probleem op de baan, kunnen we het met ons 2 wel aan.